Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Nog 4 mensen zijn positief getest op het coronavirus op Curaçao. Dat is gisteravond bekendgemaakt. In totaal zijn er nu 12 actieve besmettingen op het eiland. Vorige week werd voor het eerst een lokale besmetting ontdekt. Daarbij was het niet duidelijk wie de bron van besmetting is. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed heeft toen al gezegd dat er meer besmettingen op Curaçao bij kunnen komen. Volgens epidemioloog Izzy Gerstenbloed is het een risico dat we de grens met Nederland open houden. Dat zei hij gisteren tijdens de persconferentie van de overheid. Hij begrijpt dat we het risico nemen omdat daarmee mensen naar binnen komen en dat is goed voor de economie van Curaçao. Maar het gaat niet goed met Nederland en dat weten we ook. Toch zegt hij dat voorlopig de grens open zal blijven, maar de overheid houdt tegelijkertijd de ontwikkeling van de coronabesmetting nauwlettend in de gaten. Curaçao krijgt op korte termijn een drive-thru waar mensen zich kunnen laten testen op corona. Dat heeft epidemioloog Izzy Gerstenbloed gisteren gezegd. Tot nu toe had Curaçao als beleid dat het beter is om mensen die getest moeten worden thuis te bezoeken. Op die manier hoeven ze niet de straat op. Maar volgens Gerstenbloed zal het aantal mensen dat getest moet worden alleen maar toenemen door de toename van het aantal lokale besmettingen. Daarom is ervoor gekozen om een teststraat op te richten op Curaçao. Die zal naar alle waarschijnlijkheid bij het gebouw van de GGD worden opgericht. Het aantal actieve besmettingen op Aruba blijft toenemen. Op dit moment zijn er nu 1160 actieve gevallen geregistreerd. Bijna 20.000 mensen op het eiland zijn getest, daarvan ook een deel van de toeristen uit Amerika. Op Aruba liggen momenteel 23 besmette personen in het ziekenhuis, waarvan 7 op de intensive care. De coronacrisis heeft flinke gevolgen voor de sociale verzekeringsbank SVB. De Extra meldt vandaag dat de SVB denkt het eind van het jaar te sluiten met 120 miljoen gulden minder aan premies. Over het algemeen zal er over 2020 een verlies van 135 miljoen worden geleden. Dat voorspelt directeur Philip Martens. De partij MAN is boos over een advertentie die sinds enkele dagen in de lokale kranten wordt geplaatst. Daarin staat te lezen dat de partij MAN niet wil tekenen voor een akkoord met Nederland, hoewel er geen plan B is en de overheid geen geld meer heeft. Volgens voorzitter van de MAN, Yves Koop, is het niet waar wat er in de advertentie staat en ligt er helemaal geen plan klaar om te tekenen. Minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina, ook van de partij MAN, noemt de advertentie feitelijk onjuist en bedoeld om paniek te zaaien. En Guus Hiddink heeft nog niet getekend als bondscoach van Curaçao. Dat heeft hij tegen Nederlandse media gezegd. Hiddink is van mening dat de Curaçaose voetbalbond FFK eerst het ontslag met Remco Bicentini netjes moet afhandelen. Bicentini moest afgelopen vrijdag naar eigen zeggen uit de media vernemen dat hij niet langer bondscoach is van Curaçao. Hiddink is niet blij met die gang van zaken en ook de voorzitter van de bond, Shaheen El Hagen, heeft zijn excuses aangeboden voor die gang van zaken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.